mate waar je passie voor hebt ontwikkeld. En hetgene wat ik heel graag wil behalen in deze wereld, en wat ik wil toevoegen in deze wereld, is het bewustzijn van wie je bent als persoon. Het zij als man of vrouw. Ik zit nu zelf in een positie dat ik mijn huur kan betalen, dat ik lekker kan eten, allemaal op vakantie kan ontspannen. Maar ik heb ook andere tijden gehad. En toen had ik iets andere idealen waar ik het was helemaal niet leuk. Mijn idealisme uit zich in het feit dat ik een baan heb waarin ik hopelijk een aantal van mijn idealen kan verwezenlijken. Nee, maar zelf is dat heel simpel. Nu kan ik mijn huur betalen en nu is het voor mij dat ik ga denken, goh, zou ik Greenpeace een tientje moeten geven of niet? Snap je? Wil je meer reacties zien of wil je sowieso meer weten over de twintigersavonden in de Rode Hoed? Dan kun je dat doen via deze kanalen.